Je zelfgebouwde controller kun je helemaal inrichten naar je eigen voorkeuren. En hiervoor heb je natuurlijk allereerst een basiscontroller nodig, waarop je de benodigde knoppen en schakelaars kunt aansluiten. Nou, de meest gebruikte basis hiervoor is de Xbox Adaptive Controller. De aangesloten knoppen en schakelaars kun je herindelen en een functie toewijzen. De Xbox Adaptive Controller is direct bruikbaar voor Xbox One consoles en voor Windows 10 PC's. Nou, mocht je nou een basiscontroller willen voor de Nintendo Switch, dan is er de Flex Controller gemaakt door Hori. De Flex Controller werkt hetzelfde als de Xbox Adaptive Controller en heeft dus veel verschillende ingangen om de benodigde knoppen en schakelaars aan te sluiten. De Xbox Adaptive Controller en de Nintendo Flex Controller zijn ook bruikbaar voor andere consoles, door middel van de Titan II Cross Platform Adapter. Nou, dit is een apparaat dat ervoor zorgt dat je met elk soort controller op elk soort console kan spelen. Zo zou je bijvoorbeeld met een PlayStation controller op een Switch console kunnen spelen. Je kan dus je zelf samengestelde controller aansluiten op welk console je maar wil. Het apparaat kan geprogrammeerd worden met gamepacks en scripts die je kunt downloaden. Hierdoor wordt je zelf samengestelde controller bruikbaar voor de console die jij wil gebruiken.